32. 36. Het also. Legal, Dani. Legal. Kom in. Kijk naar die rietjes. I think that's not you myself portrait, hè? Ik heb toch geen idee. Snel voor de camera. Ja. Nou, jij nog heel vast. Oké, ik jongens. Hier is gestoord, die zit er gestoord. Oké. Leonardo, ik heb niet zin in Ik jongens. Goed, nee? Ja. Dek het even vast zijn. Ik heb het niet eruit. Ik jongens. Of met die. Gordon, wat staan je nou zo voor de camera? Sorry. Hij wil het goed Jy het pauze gewees, hè? Nou, jy het al hierdie mooi puddings af hier. Leer om. Ik ga hier 5 voor jou doen.
I'm
Klein meisjes zijn natuurlijk niet bij elkaar. Dat jullie erin willen. Dan mag niet sturen. Als ik erin niet sturen, dit wel niet. Wanneer die meisje beweegt, dan is het plat hier. Zeg, ze staan ook erin wetstoot. Dan hebben we het niet sturen. Nee. Meisjes staan ook erin wetstoot. Dat kan ook niet. Tweede aanval. Ik ga met je historie gewoon voor je achter de Dit is voor, maar het is voor. En dan ben je dan 60 eruit. En dan betekent kies. Dus net, wat is het? Kijk, wat jij hebt. Nou moet jij. Dan moet Net verklaren worden. En dan dat verder klaar gaan. Jij, hij komt sturen. je